Wat kunnen we nog zeggen over Arno Hintjens? Ridder Arno, Le Plus Beau. Hij was het enige dat België ooit bezat dat een beetje op royalty lijkt, waardoor zijn oeuvre verplichte kost is op basisscholen en inburgeringscursussen. Hij leerde zijn volk drietalig zijn, en dan liefst binnen de context van één en dezelfde zin. Maar wist u ook dat hij een paar liedjes schreef voor andere artiesten? Eén voor zijn ex-vrouw, Marie-Laure Béraud, en ook een liedje voor ene Reggie. Voor u een collectieve hartverzakking krijgt, dat is het pseudoniem van Réjeanne Magloire, een van de zangeressen van het Hollandse disco-vehikel Indiep, gekend van de hit Last Night a DJ Saved My Life. In het begin van zijn solo-carrière deed zij backing vocals voor Arno. Ze was er bijvoorbeeld bij in 1986 op het Seaside Festival. Voor haar schreef hij de single I Don't Play the Game Your Way. Voor de Brusselse Sonia Dufour, ook een ex en blijkbaar de madame die Arno Frans leerde, schreef hij samen met Jean-Marie Aerts zelfs vier liedjes, die verschenen op twee singles. De andere muzikanten op die songs waren Rudy Kloet, Ferre Balen en Serge Feys.